Nou, welkom iedereen. Voordat ik begin ook even graag het volgende zeggen. Ik sta hier als voorzitter van de Albert Posma-prijs. Maar we hebben werk met Citraïen die zelfs. En dat binnen André Looyinga die hier joert. Spieler ik er nog net bij wijzen in. Marijke de Boer en ik zelfs. Literatuur leefhabbers. Het zou wijzen kunnen dat de Albert Posma-prijs joert voor de laatste keer uitreikt wordt. Dat zou vrij te spietig wijzen. En onnodig. De provincie wil hem graag internationaler profileren, net als de cultuurnota. Waarom dan juist de prijs afschaffen die goede oorzetters motiveert? Dat gaat dwars tegen beleidstrieën in. De winst van die peerluze centen weegt nooit op tegen het verlies van de prestige van het vertalen. De prijs voor de beste oorzetter van de Oranje Treien hier, die mag blijven. Ik ben er wist van dat wij als jury van de OBE 2012 Sjenlid naar waarom. Van harte. Op de lijstlist van de Albert Posma-prijs voor 2012 staan een liedse 100 titels, verdeeld over de genres proza, dichtwerk en toneel. Bergboeken, liedteksten en PS-stripboeken jaren der echt bij. De oorzettingen binnen van boeken uit volslijn verschillende talen, genres en tijden. De adviescommissie had uit dit boekverskaat een selectie maken. Daar werden de volgende criteria bij hanteren. De taalkwaliteit. Maakt het de oorzetter goed gebruik van de mogelijkheden van de doeltaal, meestal Fries. Daarbij denkt de adviescommissie om een zelfbewuste, rieke woordschat, lenig gebruiken van taaleigen, stielniveaus en taalvarieteiten. Hoe leesbaar is de oorzetting? Is de oorzetting hoe het generaal krijgt, vast ze viert zoals in gewoon geval nooit te gaan is? Of had de oorzetter juist een treffelijke, vrije oorzetting maken? De verzwarging. Is de oorzetting inhoudelijk, mooi zwarg uitdoen en goed redigeren? Kan de boekbezwarging beschenleiden? Wordt de lezer adequaat helpen bij enig? Toch inleidings, nooiwoord, noten, naamregister enzovoort heen. De publieke uitstraling. Binnen het werk of de auteur voor een redelijk breed publiek bekend en nieuwsgierig. Genereert het een eventueel prijswinning onteken? Is het een werk dat je zelfs willen of cadeau dwang kennen? Volgt het werk in de praktijk wat daar on het Fries? En als laatste de positie van de oorzetter. Luidt het initiatief van het boek bij de oorzetter of bij een oorinstantie? Is het Bigelits opdrachtwerk? Is er sprake van hobbyisme? Of misschien grotere bedoelings? Onder de hand van deze punten is de adviescommissie komen tot een oordeel over de kwaliteit van de oorzettingen. Hoe kom je tot een kundig oordeel? Dat is zelfs voor elke jury een probleem. Op alle boeken is wel wat om te merken. Bigelits op de intrinsieke motieven, zoals de kwaliteit van het Fries, de kaart van woonwoorden, zinnen en uitdrukkingen op een bepaald plak. Maar ook op een externe factor als het belang voor het Fries. Een paar opmerkings over uw bevindingen. Een soort oorzettingen, benamen de klassiekers, komen uit de stal van uitjouwerij Elixir in Ljouwert. Het is heel mooi dat printing on demand zoals mogelijk maakt.
Er zitten likwijls twee kanten aan. Soms dreigt het oerproductiviteit bij gewoon oerzetters en verschijnen er boeken die het vaak wel een heel lieds leest publiek toegankelijk binnen. Aan de andere kant missen reguliere uitjouwers wel eens een hele mooie oerzetting. De adviescommissie signaleert het ook dat een nieuwe stroming van auteurs, met name dichters, haar eigen werk oerzet. Tjerre Hettinga die daarvoor. Deze oerzettingen leiden tot nieuwsgierige uitgefters. Wij denken aan de geboorte van het Zwarte Paard, de better van het Zwarte Hinder van Tjeerd Bruinja. Een andere bijzondere uitgifte van de adviescommissie, de oerzetting van de internationale, Troctrines Riemersma, prachtig boekje. En we willen hier graag het meest verzwaardige boek nemen, namelijk de Frieske Vandalen 2 van de Friese persboekerij, maar oerzettingen van Minder Wienstra. In het leertekstgenre waren verschillende oerzettingsprojecten interessant. Bigelieks het Cohen-project en de oerzettingen van Pieter Wilkes van Cornelis Vreeswijk. De leerteksten op één cd verschilden likwijls te volle van kwaliteit om een van de projecten mee te nemen in de eindbeoordeling. En Likas in de periode van 2008 tot mei 2010. Likas altijd is in de periode van 2008 tot mei 2010, die het onder deze prijs valt, weer een soort toneel oerzet. Van kluchten als Kikkers wat op je, van het stuft en Down South van theater. De sprong net een stuk boppen uit. Wij vonden de Frieske feestjes te volle gebroeksoerzettings en literair net genoeg van belang. Op het laatst hingen we een top 5. Van die oerzettingen moesten de leden van de adviescommissie, André Looyinga, Marijke de Boer en ikzelf, één kiezen. En dat wie uiteindelijk net dreig. Eén oerzetter voelde de adviescommissie al gauw op. De rinnende tekst van de oerzetting is in begrijpelijk Fries. De wat dreigere woorden zet er tactisch in, net te volle in één keer. En deze oerzetter roept een nieuwe vraag op, die het volslaan jochtocht aan het origineel. En soms zelfs meer dan dat. De adviescommissie is van bedenken dat dat een van de wichtigste, zo net het wichtigste schoolmerk van een oerzetting wezen moet. Boven dat had er een goede tekstredactie op best en is de oerzetter jong. Dit boek verdient omdenken. Wij zijn er blij dat er nu al een nieuwe uitgifte is met een prachtig nieuwe omslag. Voor ons alle drie voel de kar zonder mis op de oerzetting van de Hobbit van Tolkien toch aan het jerk popgemaakt. Van deze oerzetting kunnen wij nog een soort verwachtje. En zo is het Bigelieks, dwaalde maar in wekens van Grimm. Als jury willen wij aan het jerk popgemaakt tegenloop wensje maar de Albert Postma Prijs 2012.